Ja, een feestje. Misschien wel mijn donker rondje. Dat moet de heren zelf maar even vertellen. Je bent al die grote kriesconcerten. Maar er is ook nog een heel mooi liedfeestje in verband met het stopjen van een oefenronde. Je hast in Ljouwert eigenlijk 2 oefenrondes. De popbunker hast en du hast de Wolvensteeg. En dat is voor de popliefhebbers wel een bekend terrein. Die bestaan al heel lang. Maar komende vreed is het laatste feestje helaas. Chris, Eddy, mooi dat je er binnen. Welkom. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, ik ga eerst even vertellen. Wat is de Wolvensteeg van een leek? Ja, de Wolfsteeg, dat wie eigenlijk een pakhuisje in het harmonieketier. En hier in Jochtig, dat helemaal braak daar. Van het wie echt een rock'n'roll stikje Ljouwert. Beetje een rauw rondje, hè? Ja, en later kwam de graffiti direct nog bij vanzelfs. En we rolden er wat in eigenlijk. Er waren 2 bandjes die hier dat stekje voen. En en in de popbunker, dat koest er net terug van het zit altijd vol. Zadwanden kwamen zij daar. Ja, en wij kwamen direct. Ik was toen 18 jaar oud. Ik wie er echt vanaf het begin van wie ik erbij. Ja, jeugdsentiment nemen ze dat dus. Ja, absoluut. En een aantal jaren later, toen hadden wij het oernaam. En op een gegeven moment in 2001 of 2, denk ik. Toen moesten we sluiten van de gemeente wegens Loerts oerlijst. Ja, en toen is dat balletje gaan rollen. Toen hadden we subsidies onvregen. En dan hadden we die hele toko verbouwd tot een fantastisch oefenronde. Maar ja, na 34 jaar, dan hoort het gewoon een keer op. Ja, is het gewoon het vuur eruit? We hebben de 50 gepasseerd. Ondertussen een USB klopje onderdoor van mijn huid repeteerde je vroeger rek. En het is net meer van deze tijd van dat hele harmoniekwartier is opknapt vanzelfs. Er staan nu mooie appartementjes, zitten barretjes, de neushoorn in de komen. En we hadden het doel net echt meer. Van in de jaren 90 toen we het echt slim stelt met popmuziek en de weer heel nog niks. Wie een poppodium, de koesters in Mukkers of in de Brouwshoek spelen of samen, dat wie het dan echt. Ja, en ik heb het gevoel dat in die periode iedereen een ruziemail kon hier. Ooievaar en al die stichtingen, het podium inderdaad. Die werden net leuk en die werden niet. Het weer alle verschrikkelijkste vanzelfs. Wij hadden toch in de oorlog decennia probeerd uw schouders de ronde te zetten en ik maaitink over zoiets als de neushoorn en we hebben in Noordkabaal hebben we nog toch 80 concerten nog georganiseerd in die tijd. En dat waren gewoon leegdrempelige concertjes. Maar bandjes uit binnen in Butelon uiteindelijk. En dat was hartstikke mooi. Nou, doe van het begin. Chris, wanneer bent u er voor het eerst West? Dat is ook al gauw een jaren 15, 16 geleden, denk ik. De tijd hoort je scoft, hè? Dat zeggen ze dan inderdaad. Ja, wat trof toen daarom? Want toen wint ze al een stuk verder in de ontwikkeling dus. Nee, dat viel ook nog wel mee. Dat viel nog wel mee. Wat trof ik daaraan? Junks in de steeg, een hoop graffiti, een hoop berenklauwen in de steeg. Dus dat was een mooi avontuur. En je had daar voor je gevoel echt je eigen plek. En je deed het met elkaar. Je krijgt gewoon een sleutel. Je kan beginnen wanneer je wil. Je kan stoppen wanneer je wil. Tenminste, je kan niet de hele nacht door natuurlijk vanwege geluidsoverlast. Maar verder heel laagdrempelig en met elkaar. Dus dat was mooi. Yeah. En toen ik er begon, dat was nog voor die verbouwing inderdaad. Met pallets in de ruimte. En dan waren we aan het spelen. En donder met microfoonstanden waarom. En donder dan van die pallet af. En als je inderdaad ziet hoe ongelooflijk verbouwd dat is in de loop der jaren, is het wel heel zonde dat het nu stopt. Want het zijn prachtige ruimtes geworden. Hoe gaat zo'n proces op een gegeven moment van we moeten ermee ophoren? Ik bedoel, dat betekent net en op die een beetje kwartier trein bij een bakje thee hakken het idee, of net? Nou, dat wie natuurlijk zo van dat wie van Henk en Henk die wie ook al oort. En hij kon er niks mooi. Wist wel, van in die tijd koest in het hele harmoniekwartier alleen nog maar slopen. De koest net verbouwen en Auke Rauwe daar die ziet, maar al zijn hokjes nog. En op een gegeven moment, toen is het pand gewoon verkocht aan een projectontwikkelaar. En
terug vanzelfs wel van de matte keer wat gebeuren natuurlijk. En ja, en ze willen gewoon appartementjes in de binnenstad en het worden gewoon appartementjes nou. Ik vind die vrij begripvol, mag ik zeggen. Ja, nou ja, daar mag er echt een beetje vrede mee hebben. Ja, dat vind ik knap. Ja, nee, maar ik tref wel eens vaker van mijn eigen leeftijd. Ik ben ook een 50er intussen. En sommigen komen er soms ook nog wat gefrustreerd uit. Hè? Van Grutte Yield wint de projectontwikkelaars. We moeten ergens mee stopje. Maar dat gevoel hast u dus net. Nee, dat komt echt een beetje omdat het beschermste stadsgezicht is. Dus het pand bleef staan. Er komen wel appartementjes in, maar het pand zelf verdwijnt net. Nee, correct. Nee. En dat is dan wel weer raar. Nee, maar het zijn vaak hele processen en gedoe met gemeentes en vergunningen en Yield inderdaad. Maar ik kan me voorstellen, in deze periode is er vaak nog weer omdenkt. Die beginjaren zeker, of net? Ja, zeker op dit soort momenten. Dan tinksten we er even naar waarom. Van, ik weer de 2 weken verliezen om de laatste spultjes ervoor te hellen. En toch maar een beetje weemoed. Was er al je belibben haast. En hoe vaak er wel net spelen haast. Maar hoe volle bandjes ik wel net. Wie won begrip? Ik bedoel, wat ik al zei, de Popbunker en de Wolvensteeg. Wij Popbunker winnen wat iets bekender. Maar dit weer wel zo'n plaat. Wij winnen een goede twadde, inderdaad. We hoeven geen reclame te maken. Dat wie nergens vernederig van de mensen die wisten nu wel te vinden. En het enige wat wij konden verkeepje was nee. Wat is dit ook voor subcultuur, hè? Ja. Het wie natuurlijk alleen nog maar bandjes mijn eigen werk. Van de Seatnegging coverbands of zo. Letter toen de neushoorn kwamen. Die wisten het ook wel te vinden. Ja. En dat soort mensen hadden ik een soort repeteerd. Maar ja, er ben nou ik genoeg overromtes. Van het is net zo'n probleem meer als in die 80. Ja. Voor mij is het wel missen, of niet? Nee, want ik ben jezelf weer Friendshit. Dus ik kom er al 15 jaar. Je bent al emigreerd. Ja. En de Friendshit hebben ik er nog rond. Dus, mooi. Goed. Nou goed, maar er komt wel een feest, komende vreed. Chris, vertel even, we aan. Nou, we hebben een heel mooi... En wat hij een beetje een historisch beeld proberen te zetten met het komende feest of net? Nou ja, we hebben 6 bands in totaal. En we hebben eigenlijk van alles wat. We hebben bands die nog steeds daar wel repeteren. We hebben bands die er gerepeteerd hebben. Dus van alles wat eigenlijk. Neem even laten spelen. Nou, we openen met Van Neumann Machine. Dat is Eddie's band. Dan hebben we Briskly, een singer-songwriter. Big Mav, met een aantal leden van onder andere de Montana's. New Killer Stars. En dan hebben we de nieuwe band van Rudy Land. Heel veelbelovend wat mij betreft. Heel heavy, heel tof. Ik speel zelf met mijn band Rooster Rampage een eenmalige reunie optreden. Gewoon speciaal voor deze gelegenheid. Hoe lang ga je hem net spelen? 15 jaar ongeveer. Okay, ja. Dus dat is. Dat ben echt een reunies. Ja, nou ja, als je dat dan doet, dan is dit een mooie gelegenheid voor zoiets. Ja. En dan hebben we nog een vrij jonge band, Power Smoke, ook helemaal te gek. Een beetje stoner rock, een beetje grunge. Die sluit af. Dus mooi gevarieerd programma. Freed, hoe laat begint het? 7:30. Jou wachten. En iedereen een eindtijd of Schoenbol? Nou, het gaat wel laat worden, ja. Ja, Power Smoke speelt tot 1 uur. Dus dat wordt een latertje. Kan natuurlijk altijd uitlopen, je weet hoe dat gaat. Ja. En wat wel leuk is om te vermelden, de eerste 200 consumpties zijn van ons. Dat vind ik wel een hele mooie idee. Ja. Dus daar is de betiert bij. Ja, ik denk en gratis entree. Goed zo. Wat wil je nog meer? Mooie herinnering, een mooie afsluiter. Dan is het helemaal gebeurd, denk ik. Dan gaat de Sky voor de laatste keer doorheen en dan is het klaar dus. Nee, dat is al Bart. Dat is al officieel. In december al. Dit is echt wel het eindfeestje. Ja. Goed.